ben natuurlijk verhuisd op een jonge leeftijd naar Amerika. Dat was wel een enge grote stap voor mij, omdat ik ook best wel jong was. First of all, his personality. He's this really quiet European guy, doesn't say much, and then boom. Ik ga nu naar het WK in Mexico. Voor mij een erg belangrijk toernooi, aangezien het weer een wedstrijd is die heel groot wordt aangepakt. Dit zijn de wereldkampioenschappen. Alle beste wakeboarders van de hele wereld komen daarheen. Vooral begonnen met wakeboarden omdat mijn zus en mijn broer zijn begonnen met eigenlijk met waterskiën. Daarna gaan wakeboarden bij de wakeboardschool van mijn oom in Loosdrecht. En toen na een paar keer doorzetten, zeg maar, toen ben ik eindelijk gaan staan en toen sindsdien vond ik het geweldig. Eerst naar Florida gegaan met de familie, gewoon als een vakantie. En toen de laatste week van de vakantie waren we ook in Orlando om nog gewoon te wakeboarden. Ja, toen eigenlijk wist ik al zeker dat ik hier weer terug naartoe wou, omdat ik het geweldig vond hier en ik wist eigenlijk al dat ik er wou wonen. Het is gewoon heel anders dan Nederland, maar het is wel modern en het weer is lekker. De mensen zijn aardig, dus dat was het voor mij gewoon geweldig, ja. Toen ik op de middelbare school ben begonnen, toen ben ik naar een loodschool gegaan. Daar helpen ze je wat meer met het combineren van sport en school. Samen met de school en mijn ouders hebben we een soort programma gemaakt waardoor ik een paar maanden van het jaar in Amerika kon verblijven. Do your arms. Being from Europe gives him an advantage that he's a big fish in a little pond. But once he gets over here, he's with the rest of the big boys. You just have to, whoever works the hardest wins. Ik was eigenlijk thuis in Nederland en uit het niets kreeg ik in één keer heel veel pijn in mijn buik. En toen ben ik naar het ziekenhuis gegaan, toen moest ik gelijk geopereerd worden. Lang verhaal kort bleek het uiteindelijk vooral te hangen om de ziekte van Crohn. En toen kreeg ik medicatie, dus nu gaat het allemaal wel weer een stuk beter. De ziekte van Crohn is eigenlijk dat je darmen zijn altijd geïnfecteerd. En daardoor heb je altijd wel pijn. Voor mij is het vervelendst op het moment gewoon dat ik snel moe word. Vooral bijvoorbeeld in de sportschool, dat soort dingen, dan merk ik wel dat ik niet genoeg ijzer heb in mijn bloed. En dan word ik wat snel duizelig, dat soort dingen, dat is gewoon vervelend. Maar ja, dat hoort er een beetje bij. Werd beter. Toen heeft eigenlijk mijn coach hier heeft mijn ouders en mij apart genomen en zei eigenlijk als ik dus professioneel dit wou gaan aanpakken dat ik toch naar Amerika moet verhuizen omdat het anders niet mogelijk is. En natuurlijk wou ik dat, dus toen zijn we gaan praten en hebben we dat mogelijk gemaakt. Ja, deze is van mijn broer. Die heeft hij voor me gekocht, want hij is niet goed in kunst zoals mijn zus. Maar die heeft hij gekocht hier als een soort cadeautje dat ik nog aan hem kan denken als ik in Amerika ben. En ja, die in de slaapkamers van mijn zus. Want ik had haar gevraagd om iets, een schilderij had een beetje een soort horrorachtig thema had. En dan wil ik nog dat ze een andere maakt die zeg maar over een droom gaat. Die ook dan naast elkaar boven mijn bed hangen. Dan heb je een nachtmerrie en een droom.
Toen ik hier was met mijn moeder, toen heeft ze me nog erg veel geholpen om echt in mijn appartement te gaan wonen en meubels neer te zetten, dat soort dingen. En toen ging ze naar huis en toen ineens was ik alleen. Dat was wel even raar. Maar het voordeel was wel dat ik door de jaren heen hier wel veel vrienden had opgebouwd en best wel een leven had al. Dus dat scheelde erg veel. Daardoor, als ik me alleen voelde, kon ik naar mijn vrienden gaan en dat soort dingen. En dan was het wat minder moeilijk. De meeste jongens zijn ook of komen uit een andere straat of uit Australië of ook Europa. Dus gelukkig wisten die ook een beetje hoe dat voelde. We hadden allemaal een beetje hetzelfde probleem. Oh my god. What is this? What's his name? I don't know. I really don't know yet. It's crazy. I can't imagine moving overseas to pursue something like this. It's awesome. With me, it's just a few states away I move, so I can go visit my family kind of whenever I want. But with him, it's you got all the long flights and stuff and jet lag, and so it's crazy. It's really cool to see. Op zich kun je er wel van leven. Het hangt erg veel af van hoe je carrière gaat. Natuurlijk moet je en goed wakeboarden, maar aan de andere kant moet je ook zorgen dat je goede sponsors kunt vinden, wat toch lastig is. En dat je ook voor die sponsors andere dingen doet dan alleen wedstrijden. Heel wat anders dan alle wedstrijden of normale filmpjes. En toen ben ik over een rondvaartboot in de grachten gesprongen. Natuurlijk wel een wat kleinere sport. In Florida is het dan het grootst ter wereld, denk ik. Meestal willen mensen wel op de foto en dat soort dingen bij wedstrijden. Het is nou weer wat minder zo als je gewoon over straat loopt of zo. Is het natuurlijk nog niet zo groot dat mensen je echt herkennen. Heel af en toe wel. Dit gedeelte, die zijn van elkaar geschoven zo. En lijkt het of die is ingedeukt, maar ze zijn gewoon echt zo verdraaid. Het is echt puur gewoon voor de lol om samen te boarden. En dat is wel leuk omdat je wel van elkaar leert. Maar op zich kun je het ook gewoon alleen doen of achter elkaar. Maar dat is het leuke van Kabo. Je kunt wel een beetje, je kunt wat meer samen boarden. Ja, hij wint vaak van me. Maar het is toch een beetje strijd. In ieder geval in mijn ogen. En dat is in ieder geval mijn boot en mijn kabel. Daar ben ik dan iets actiever in als Mark. Maar ik denk ongeveer hetzelfde. Hij is net iets beter. Maar redelijk lustig. Op de boot heb je alleen maar de hele tijd dezelfde golf. Waar je de tricks op doet. Hier heb je dan de kikker en de sliders. En je kan dan ook nog de kabel blokkeren. En vanaf daar word je eigenlijk als een soort katapult afgeschoten. Het is definitely unique. I mean, I go to work and then he comes here. Or he goes on the boat. So it's just different. And then to go, I went to Holland over a break to go watch them in Europeans and watch them compete. And that was the first time I think I watched him compete in a tournament. And it was really nice to see him get third and do really well there. So all his hard work pay off. So it's fun to watch that. I work for Aldi right now. I'm a district manager. So it's very busy. Sometimes he wishes I was home more, but I have a lot of work to do, a lot of people to deal with. But it's nice. It keeps me busy, and I like to be busy. So his days are busy, and mine are busy. But it's nice.
week worden ze dan ook aan golf. Zeker in Florida, omdat het best wel goed is om te golven hier. En het is juist wel lekker om na een drukke dag om dan lekker te golven en juist iets rustigs te doen. Ik wil zeker in de toekomst in de US blijven. Dat heb ik eigenlijk best wel bedacht al. Wat ik van Nederland echt ga missen, is toch mijn familie daar. Het eten, het wat koudere weer ook. Verder vind ik het hier toch fijner. En hoe dan ook wil ik denk ik ook na het wakeboarden verder gaan studeren. En hopelijk heb ik dan een backup plan voor later om hier te blijven. Man cannot discover new oceans unless he has the courage to lose sight of the shore. Dit was mijn eerste tatoeage. Ik ben natuurlijk verhuisd op mijn jonge leeftijd naar Amerika. Dat was wel een enge grote stap voor mij, omdat ik ook best wel jong was. Dus eigenlijk staat het ervoor dat als ik dit niet had gedaan, was mijn leven niet zo geweest zoals het nu is. Nu leef ik al mijn droom, doordat ik toch die stap heb gezet.